Yes, goeie avond is het eigenlijk al allemaal. Leuk dat jullie weer kijken. Hectisch weekje achter de rug, dikke week gehad. Ik ben net pas terug, het is vrijdagavond. We zijn er terug op de zaak in Beuningen. Het was een beetje, wat ik al zei, hectische week. Ik had een klapbandje gehad en wat andere dingetjes. Dus het zat een beetje tegen deze week. Heb je ook wel eens. Maar goed, mag de feeststemming niet verminderen. Want we sluiten de week dik af met twee nieuwe Volvo's die binnen zijn gekomen. Zoals jullie de meeste had ik het al verklapt. Ik had het volgens mij al een keer gezegd. 2023 krijgen we twee nieuwe FH5's combi's. Ook een Volvo. En vandaag hebben we een bakwagen binnengekregen. En een nieuwe trekker. Eentje met een plat dak. En de trekkers zijn altijd voorzien van een hoog dak bij ons. Voorzien van heel veel nieuwe snufjes. Ik weet het zelf ook nog niet allemaal precies wat erop zit. Maar ik heb net even een aantal dingen al bekeken en gezien. Allereerst natuurlijk de LED-koplampen. Die heb ik niet. Dat is bij het nieuwe type wel het geval. Verder de opbouw is natuurlijk een beetje hetzelfde als bij de mijne. Drie paaltjes onder het kenteken. Spuitwerk is hetzelfde eigenlijk. Spatborden zijn gespoten. Luchtinlaatje is gespoten. Ja, ik zeg altijd, dan kijkt het front al een stuk stoerder. En wat jullie misschien al meteen opviel, is de knipperlichten. Bij mij zit de knipperlicht sluit natuurlijk hier aan. En bij het nieuwe type zit hij aan de zijkant van de deur. En de hele zijmarkering knippert mee aan de zijkant. Dus, je snapt het al, hè? Ik fiets hier in de dode hoek. En als fietser, normaal blijft dit gewoon oranje branden. Dit is gewoon een markeringslampje. Maar sinds 2022 is het dus verplicht, wist ik ook niet, dat de markeringsverlichting aan de zijkant meeknippert. Dus alle oude van een bouwjaar van 2022 moet dit meeknipperen. Nou, sommige opties denk ik van dat is onzin, maar dit vind ik wel echt een goed iets. Want ja, als ik hier langs fiets, ja, ik zie eigenlijk over de hele span dat hij waarschijnlijk af gaat slaan. Dus hè, wat mij betreft is het straks veiliger. Verder is hij voorzien van een grote tank. Volgens mij is 6 of 6,500 liter, liet ik me net vertellen door de vertegenwoordiger. Mooie kist eronder, dus dat maakt het mooi tot een geheel dat de hele zijkant mooi opgevuld is. Verder vielen jullie misschien al op dat de stijlen van de bak, oftewel de hele bak, gespoten is in de kleur blauw. Het is een mix van de Suprema kleur en de kooiapen die we hebben. Mijn motorwagen zal aankomende zomer ook voorzien gaan worden van het nieuwe blauw. Ik vind het persoonlijk goed staan, want ja, ik zeg al, het sluit mooi aan bij de huisstijl van Suprema. Hè. We zijn natuurlijk hoofdvervoerder van Suprema. En de reclame komt er natuurlijk een stuk dikker uit. Op het grijs zag je natuurlijk niet zo goed, maar op het blauw, ja, ik vind het er mooi uitzien. Laten jullie ook even weten wat je ervan vindt. Ik ben benieuwd. Gaan we even verder naar de trekker. Zoals ik net al zei, de luchtinlaat gespoten. Jullie zien daar, dat hele linkse ding is helemaal wit gespoten. Bij mij hoeft dat niet. Bij mij is alleen de bovenste kap gespoten. Omdat bij mij natuurlijk de bak er tegenaan zit. Dus dat valt verder niet op. Bij de trekker is hij helemaal gespoten. Mooi gaaf groot logo achterop met het kenteken erin. Wat ik al zei, ja, ook die markeringslichten weer. Hè, die zie je hier ook aan de zijkant. Daar en op de deur weer bij het nieuwe type. Dus dat is wel gaaf om te zien. Verder twee werklampen achterop en bij het slangenrek, dat is voor het aankoppelen van de oplegger. Vooral in de winterdag is dat wel lekker, als we vroeg gaan dan is het nog pikdonker. Als we even aan deze kant gaan kijken, dan hebben we hier natuurlijk, wat ik al zei, die camera. Aan de bijrijderskant zit een heel klein cameraatje in de spiegel. En dat is wel echt super gaaf om te zien. Ik weet niet of we dat goed op beeld kunnen brengen. Maar zodra je daar, kijk, je hebt daar een schermpje, een tabletje. En die bakwagen die er langs staat, die is gewoon helemaal in zicht op die camera. Ja, dat is natuurlijk vrij bijzonder. Zodra je de richting aangeeft naar rechts, dan gaat die camera aan. Dus als ik dan een fietser bijvoorbeeld over het hoofd zie in de spiegel, omdat hij in de dode hoek zit, zie je hem altijd op die camera. Hij zit onder de spiegel, laat ik jullie zo nog even gauw zien. Verder van binnen, ja, ook weer een hoop nieuwe snufjes. Head-up display zag ik, of in ieder geval digitaal display. Hoe het precies werkt, we gaan het jullie allemaal laten zien. Hou het allemaal in de gaten bij ons. Half leren stoelen, daar heb ik ook. Ik heb dit randje rood. Bij deze auto's is het paars. Moest er even aan wennen. Ik zag het net voor het eerst, maar ik vind het wel echt super dik kijken. Ik vind het echt wel iets hebben. Werklamp in de opstap hebben we ook. Dus dat is voor de paaltjes, hè, in de dode hoek. Als we de deur dichtgooien, hè, voor de Volvo-kenners, die wisten het altijd wel. Als je eerst een FM had en je gooide de deur dicht, was deze trede bloot, dus die stond gewoon open. Dus hè, zoals ik rijd altijd op sokken. Dan werden je klompen nat en bij de eerste beste rotonde lagen ze in de berm. Bij deze is het niet. De opstap valt mooi onder de deur. Dat is ideaal. En wat ook trouwens nog wel, dat zag ik net. Volvo heeft hier een rubber flap gemaakt. Wat ik wel eens heb, als het heel hard regent en ik zet mijn klompen daar neer, dan komt het water hier tussendoor.
En dan stap ik bij de volgende klant in de schoenen. En dan zijn de schoenen, zei ik, nou, van binnen. Niet echt heel lekker, hoor. Dit is dus ja, om het tegen te gaan. Supergoed idee natuurlijk. Ik had er niet over nagedacht. Maar ja, het is, ja, het helpt wel. Praktisch dingetje. Dus even gaan kijken aan deze kant. Wat ik al zei. Hier zit het cameraatje. Klein cameraatje onder de bijrijdersspiegel. Als je het niet weet, je ziet het niet. Maar dat is dus dit ding. Nou, dan zie je dus, wat ik al zei, die hele bakwagen mee die hier staat. Verder de dubbelbranders, of dubbelpoligen zoals de meesten noemen. Hier zit geen lampje meer in. Ik heb nog twee bolletjes ouderwetse, of ouderwets, maar ik heb er nog twee bolletjes in. Dit is gewoon een vlakke ledplaat. Dus dit is eigenlijk het gehele lampje wat je hebt. Ja, ik zag ook, ja, verder de opbouw is vrij hetzelfde als wat ik heb. Hè, wat ik zei met die drie paaltjes, mooi alles gespoten. Maar ik zei net aan het begin van de video, we hebben twee nieuwe auto's. Maar eigenlijk hebben we er drie. Als we even naar deze kant kijken. Ons nieuwe busje voor het kleinere transport en voor het spoedtransport. De bus wordt helemaal ingericht met allerlei gereedschappen. Mocht er een keer een auto kapot staan 's morgens, dan is het altijd wel lekker als je gewoon met de auto gelijk hup naar het ongeval of naar het pechgeval kunt. Dan kun je er mooi snel ter plaatse zijn. De strijping zit er al op. Eerst hadden we de Caddy, die staat daar in het hoekje. En dan hebben we deze Renault. En ja, mooi busje natuurlijk, wat ik al zeg. Je bent snel ter plaatse ergens. En mocht er een keer een spoedpelletje zijn, één klein pelletje, kan dat gewoon achterin. Dus dat is ideaal. De mensen hier uit de buurt die weten dat hij bij ons hoort aan de strijving te zien. Dus dat is helemaal toppie. Ik zou zeggen, bedankt voor het kijken. We gaan nog even een paar dikke foto's schieten. Het wordt al mooi schemerig. Dus ik zou zeggen, abonneer even op onze kanalen. Geef die jongens hier onderaan even aan. En dan zien we jullie de volgende keer wel. Bedankt.